Een succes vieren in meerdere fasen van je leven is belangrijk. Je kan beter wat kleinere stapjes maken en dat succes vieren dan een heel verliggend doel. Dat moet je ook wel hebben, maar vooral dit soort momenten met u natuurlijk. Deze mannen hebben heel veel werk gedaan, zij hebben het uiteindelijk moeten doen, maar u bent net zo belangrijk geweest. Het thuisfront dat wij als militairen vaak een paar keer in het leven benoemen. En vaak als we al met pensioen gaan, opeens kijken we dan, oh ja, wie stond er dat hele leven achter? Maar pas dan krijgen die vaak de aandacht en de support. Ik geef het u nu in ieder geval wel, alvast. En ik hoop dat u dat ook uitdraagt in de gemeenschap op Aruba. Want dit zijn jongens die wat dat betreft, en ook natuurlijk de voorgaande Jessica, als voorbeeld kunnen dienen om nog veel meer jongens te helpen. Om uiteindelijk weer perspectief te hebben op uiteindelijk een mooie toekomst. Want daar gaat het om. Goed perspectief bieden. En uiteindelijk is dat in het belang van ons allemaal. In ieder geval hier op Aruba. Ik ga in augustus helaas vertrekken. Zo werkt dat bij ons. Na 3 jaar komt er een ander. Maar partnerschap had ik vorige week ook toen we de AT-opleiding, arrestatieteamleden, hier hebben gefaciliteerd. En die kregen, net als jullie, ook pet af, baret op. En dat is weer zo'n stapje, weer zo'n succes. Ik zeg niet dat jullie allemaal naar de KPA of naar de AT moeten, maar misschien wel. Je kan ook naar de Arumail of de Kustwacht. Er zijn hartstikke mooie organisaties om daar weer dat soort successen te vieren. Ik zei vanochtend nog tegen iemand die kwam van Curaçao. Hij zei, wat is dat toch, dat dat hier zo draait. Dat is met name aan de belangrijkste man van het eiland zo'n beetje, die daar zoveel passie en hier ook weer net na de ministerraad hier naartoe komt om dit te dragen. En dat heb je nodig om uiteindelijk dit soort projecten langdurig een succes te maken. En dat is op Curaçao soms wat hobbeliger. Hopelijk inspireert ze dat weer van kijk hoe het hier gaat. Hartstikke dank daarvoor. En u dan nogmaals heel veel dank, want mede dankzij u staan ze hier. In een van mijn eerste vergaderingen met meneer Ten Hove heeft hij aan mij gezegd van ik vind het een fantastisch programma, maar er is iets dat ik heel graag wil wijzigen. En dat is dat wij zoveel mogelijk moeten doen opdat geen enkel jongere uitvalt. In het begin hadden we een beetje een disciplinaire traject, alsof de jongeren in Arumail zouden komen. En ze werden op een bepaald moment losgelaten. Zo misten we toch de kans om jongeren misschien die, als wij hun iets langer hadden gedragen, toch ook tot een goed einde in dit traject hebben kunnen brengen. En commandant Ten Hove heeft daaraan een verandering gebracht, heeft gezegd, I don't want to lose any of these kids. En ik wil ze tot aan het einde tot een succes brengen. En daarvoor wil ik u hartelijk danken. Het was een enorme bijdrage aan